Ik weet niet of jou hetzelfde overkomt, maar ik geef er 1000-maal de voorkeur aan om iemand te negeren dan om hem onbeschaamd te begroeten. Zo word ik graag behandeld. Ik kan niet tegen hypocriete mensen. Ik drink 1000-maal liever een kop koffie met iemand van wie ik hou of leuk vind, dan in een duur restaurant te zitten tegenover iemand die me niet inslikt en waar ik niet tegen kan. Misschien overkomt het jou ook? Ik ben een van die mensen waarvan je 3 kilometer verderop merkt dat ze iets niet leuk vinden. Ik geef er de voorkeur aan te zijn wie ik ben en niet te doen alsof. Omdat alleen huichelaars doen alsof en ze voeden zich met roddels, vernietigen zichzelf met jaloezie en sterven zonder vrienden, alleen. Ik weet dat je dit graag opnieuw wilt delen en je favoriete huichelaar wilt taggen. Maar kijk, laten we beleefd zijn. Deel het gewoon en loop langzaam weg. Geloof me, ze zullen het zien